Martin Cornel, voorzitter van Bouwend Nederland, afdeling Friesland. En oornemer. Hij had met zijn personeel zelfs een wintersliep afpraat. Ik zie om me heen en bij mijn collega's en ik in mijn eigen bedrijf dat het gewoon heel moeilijk is. En we hebben een winter voor de boeg. En dat ik net alleen maar mijn collega's die zullen met angst en beven naar de komende winterperiode uit om de zaak weer in de lucht te houden. Ja. En hoe ga je er dan mee om in de winter? Iedereen die vecht het natuurlijk voor zijn eigen en die doet zijn best om de bedrijf aan de gang te houden. Wij hebben juist er maar eens personeel praten om een beperkte wintersluiting te zijn. We kunnen even een aantal weken in een soort met wintersliep gaan. Dat we bufferen met ons werk. We hebben wel wat werk, maar voor de komende maanden is dat wel heel erg lastig. De bouw had het al flink voor de kiezen kregen de afgelopen jaren. De krimp stabiliseert het nou. Maar dat komt ook omdat er al een protte bedrijven failliet binnen. Het is zeker geen hosanna. De krimp houdt op, ook in de bouw. Maar het is zeker niet zo dat we dan meteen de vlag kunnen uitsteken. Van de Moon presenteerde de Kamer van Keephandel de kwartaalcijfers van de noordelijke ondernemers. Wel omzetgroei, maar geen banen. Wij zien dat de ondernemers aangeven dat de omzet verder zal groeien. Een heel voorzichtig economisch herstel zet dus door. Tegelijkertijd zien we ook dat het aantal banen nog zal blijven dalen. Dus voor de arbeidsmarkt is het een somber beeld. En dat beeld komt in Friesland het meest naar voren in de bouw. Jongens die haar baan kwijtraadje beginnen voor haarzelfs. En zo blijft de concurrentie zwier. Maar nevens Cornel is no de boei hem haast in zicht. Nou, ik hoop het wel. Ik denk het wel. Ik zit in het landelijk bestuur, dus ik heb wel een beetje zicht op cijfers. Ik zie op mijn collega's in het westen van het land en met name de regio Rotterdam dat het daar weer wat aanloopt en dat men daar weer voor de komende maanden redelijk in het werk begint te zitten. En ik zie ook de verhalen de prijzen een beetje beter worden. Dat wij wat verzinnen we. Dus ik hoop zo langzamerhand dat ik een beetje uitvloeit naar het triest.